is een van de hoofddoelstellingen van het Nederlandse kansspelbeleid. Consumentenbescherming. Proberen te voorkomen dat spelers in de problemen raken, maar zou dit toch gebeuren? Zorgen voor een zo goed mogelijk vangnet van zorg om deze problemen te ondervangen. Consumentenbescherming dus. Een van de hoofddoelstellingen van een wet die uit 1964 stamt. En die via allerlei herzieningen poogt om ook in het huidige tijdperk nog van waarde te zijn. Inderdaad, ook in het huidige online tijdperk. Nu wordt er soms gedaan alsof online iets heel erg nieuws zou zijn. Maar ikzelf, ik pokerde 10 jaar geleden al online en met mij duizenden of zelfs 10.000 anderen. Het is dus bepaald niet iets van de dag van gisteren. Ten opzichte van toen functioneert de wettelijke consumentenbescherming voor online spelers trouwens even goed. Namelijk niet. Tot op de dag van vandaag wordt online gokken nog steeds gezien als een illegale bezigheid. Waarover spelers overigens wel belastingplichtig zijn. En de online aanbieders, wel, die aanbieders die eigenlijk een hele goede rol zouden kunnen vervullen bij preventie en bij vroegsignalering van kansspelverslaving, die online aanbieders mogen nog steeds niet legaal hun diensten aanbieden. Sterker, ze mogen zich niet richten op de Nederlandse consument. Ook niet als het zou gaan om zaken die eigenlijk goed zijn voor die Nederlandse consument. Bijvoorbeeld de toeleiding naar zorg. Het wetsvoorstel COA is er om deze consumentenbescherming ook voor de online speler zo goed mogelijk te regelen. En dat is wel tijd ook. De politiek mag zich niet langer verstoppen. Wie zegt prioriteit te geven aan consumentenbescherming, die kan niet wegkijken als honderdduizenden Nederlanders regelmatig online een spelletje spelen. Die online realiteit die is er, die is niet weg te poetsen. Tijd dus om te zorgen dat dit met de noodzakelijke waarborgen gebeurt. Of, beter gezegd, dat dit gebeurt met de regulering waar de Nederlandse burger recht op heeft.